Jongens en meisjes, zit je er klaar voor? En nu de ogen en oren open, want hier is de kinderkroom. Kinderkroom, ja dit is de kinderkroom. Zing en spring die koeten om, je zit op die boxenboom. Ieder week de kinderkroom, vrije blije kinderkroom. De kinderkroom is voor... Nee, Menke, ik ben echt niet jaloers, wat doet je wel niet? Jippe, de camera loopt. Hallo. Goedemorgen, jongens en meisjes. Hey, zien we weer met de kinderkroom. Wim ziet gij? Ik ben Floor. En dich? Ivo. En van welke basisschool? Basisschool Slij in Heel. Ja, en daar is het heel bijzonders mee aan de hand. Vertel eens. Nou, ik moet naar de kroning van prins Willem-Alexander. Wauw, hoe is dat, Jippe? Ja, en daar ben ik echt niet zo jaloers op, maar vertel eens wie dat allemaal is gegangen. Nou, hij is een project van de derde kamer. En wij gedebatteerd in onze klas. En ja, en toen hij zijn verslagje ingestuurd. En 2 weken daarna kregen we bericht dat we naar de derde kamer in Den Haag mochten. Naar de eerste kamer, sorry. Wauw. Ja, dat is inderdaad erg bijzonder, maar weet je wat ook bijzonder is? Een avontuur van mij aan ons eigen Limburgse Maas. Aan het water is het altijd zo rustig. Rustig, Jippelientje, nu moet eens kijken hoeveel schepen dat die langskomen. Ja, maar ik heb een boek bij me. Zal ik er eens wat voor lezen? Goed, als het maar geen romantisch sprookjesgedeuns is. Nee, het is een piratenboek en het heet Het Maasmonster. En nemen ze het Maasmonster ooit in het echt met eigen oog gezien. En toch leeft er een monster in de Maas. Het is een soort mosasaurus. En ieder jaar, meestal direct door de winter, als het veel heeft geregend, komt het Maasmonster uit België in ijzer door de Maas's Lounge binnen. En het Maasmonster is de schuld van de jaarlijkse overstroming van de Maas. Ik ben vernemensbang, dus ook niet voor het Maasmonster. Ik ga gewoon het Maasmonster met mijn piratenscheep verjagen. Hey, stom Maasmonster, wat teunt je eigenlijk? Kom maar op, ik ben niet bang voor dich. Ik heb zo'n hanekam en een verkenster. Ik ben Mosapius en de moogst mich niet uitlachen met mijn stert. Ja, wat teunt je? Ik mocht ook geen hoge golven maken, dan loopt heel Limburg onder water. Ja, hallo, maar dat is toevallig wel niet mijn schuld, ja. Dat is de schuld van de regen. Als er een korte tijd veel water door de Maas moet, dan treut de Maas boeten zijn oevers. Als de mensen meer water door de Maas willen laten stromen, dan moeten ze de Maas maar gewoon breder en dieper maken. Ja, misschien hebben ze wel gelijk, Mosapius. Nu kunt ze nu weer terug naar België, hoor. Nou, dat wordt toch een spannend verhaal, of niet, Jippe? Ja, zou dat Maasmonster echt bestaan? Ik denk dat ik ook piraat wil worden. Hé, kijk eens wem daar aankomt. Zo, Wichter. Zit je fijn aan het spelen hier in het water? Ja, ik heb Jippe net het verhaal van het Maasmonster voorgelezen. Maar waar is dit eigenlijk her, ouwe taaie? Ik ga een hele belangrijke brief naar de sloesmeester in de stuw brengen. Mogen we met dich met? Maar natuurlijk, stap maar in, hè. Goeiedag, wij komen tegen een belangrijke brief brengen. Een belangrijke brief voor mij? Oei, deze brief is een waarschuwing. Nu het steeds beter met de natuur in en aan de Maas gaat, staat hier in de brief dat er een grote vis van 3 meter in de Maas is gezien. Kun je daar in de sluis op letten en ons laten weten als jij iets ziet? We weten niet of deze vis gevaarlijk is. Ach, wat een onzin allemaal, dat kluist toch zelf niet? Maar gij dat echt veel beter met de Maas? Inderdaad, er zijn naast de Maas nieuwe en mooie natuurgebieden en moerasjes ontstaan. En dat is een perfect woonplekje voor de ijsvogel, de ooievaar, hagedissen, kikkers en salamanders. Laat die maar geweren. Ook zijn er voor de vissen speciale vistrappen aangelegd. De Maas trekt jaarlijks veel toeristen. Denk maar eens aan watersport, vissen en plezierboot. Aan de oevers van de Maas kun je lekker spelen, zwemmen, fietsen of gewoon wandelen. Ja, dat weten we ook, meneer de Slummerik. Wichter, we moesten maar weer eens opstappen. We moeten nog een heel eind terugvaren met ons buurtje. En als jullie een grote vis zien, laat het mij even weten. Oké, tot ziens. Ja, tot ziens, hè.
Best interessant wat de sloesmeester vertelde. Maar een vis van 3 meter in de Maas. Wat een onzin, hè? Misschien is het wel het Maasmonster. Ah, wat deutig, Maasmonster bestaat helemaal niet. Alleen maar een sprookjesbeuken tussen die oren. Trouwens, ik zou dat Maasmonster eens flink aan zijn verkenstert willen trekken. Jongens en meisjes, je moet weten, op Basjo de Sleien is nog meer gaat bijzonders. Vertel eens, Floor. Nou, we hebben eigenlijk naast onze school een hele grote tuin eigenlijk is het geopend. Het heet het Leer Natuurpad, Reutsdaalbos. En daar hebben we, in dat bos gaan we excursies houden. En daar hebben we op 27 maart hebben we dat geopend. En daarvoor hebben we van alles gemaakt. Zo hebben wij als groep 8 vogelhuisjes gemaakt. En die heeft dan de andere groep weer geschilderd. We hebben vlinders gezaagd. Heeft ook weer een andere groep geschilderd. Potjes geschilderd en vetbollen gedaan. Wauw, wat veel zeg. Hoe is dat, Jippe? Geweldig. Dat was een geweldig project. En Ivo en Floor, die hebben ons er zelf persoonlijk rondgeleid. Ga het zelf maar eens even kijken. Hallo, ik ben Floor. En ik ben Ivo. Dit is basisschool Sleien in Heel. En wij willen jullie vandaag alles laten zien van een nieuwe natuurleerpad. We zijn hier in het handvaardigheidlokaal van basisschool de Sleien. En dit hebben wij met heel de school gemaakt. Nou, groep 6 heeft vlindertjes uitgezaagd. Ja, en die heeft groep 5 geschilderd. En hebben wij van groep 8 hebben daar zo'n beschermlaagje omheen gebracht. En hebben ook nog vogelhuisjes. Heel mooi. Hebben wij groep 8 hebben die getimmerd. Met een speciaal dak erop, dat het niet gaat lekken. Heeft ook groep 5 geverfd en met een vernislaagje dat het beschermt. En dan heb je hier ook nog vetbollen. En die zijn voor de vogeltjes, voor in de winter als ze honger hebben. Mooi toch, of niet? Vandaag is het feestje, we zijn heel erg blij. Want we hebben een tuin met veel beesten erbij. Een eekhoorn, een vleermuis en ook nog een specht. In het midden een draak met een stang lang en recht. We zijn dol op bloemen, op beestjes, op bos. De natuur bij de Sleien laat ons nooit meer los. Een vos kijkt verlangend naar de duifjes omhoog. Hij heeft zin in een hapje, maar de prooi zit te hoog. De bijen, zij hebben het heel erg naar hun zin. Want hun huisjes zijn klaar en zij trekken erin. Wij zijn dol op bloemen, op beestjes, op bos. De natuur bij de Sleien laat ons nooit meer los. Op dit moment wordt de naam van het bos op dit bord onthuld. In een huisje van hout en ze krijgen een eitje. Het zeker niet koud, wij zijn dol op bloemen, op beestjes, op bos. De natuur bij de Sleien laat ons nooit meer los. Dit zijn Janne en Bram en zij hebben het bord ontworpen en bedacht. Hoe zijn jullie op dit idee gekomen? Nou, ik ben op het idee gekomen om dit bord te ontwerpen, omdat ook door de kikker wat erop staat, omdat er komt ook een hele grote kikkerpoel. En voor de rest heb ik gewoon veel gedacht aan het bos wat hier komt. En Bram, hoe ben jij op de naam gekomen? Dit is het Reutsdaalplein en ik dacht, er komen bomen en daar hoort het bos bij, dus heb ik er bos achter gezet. We zijn hier op een vrij kale plek, nog steeds op het Leer Natuurpad. En groep 8 gaat hier dadelijk 18 bomen planten. Hier in zo'n kuil, die zijn al gegraven. En dan gaan ze er zo'n boom in zetten. Hier kunnen straks vogeltjes hun nestjes in bouwen. En ook op deze kale plek dan een beetje opgevuld.
is projectleider van de natuurcommissie en hij weet bijna alles over dit natuurleerpad. Vertel eens eens wat over. We hebben dit natuurleerpad samen met de gemeente Maarschouw aangelegd om de kinderen bewust te maken van de natuur. Dat vinden wij heel belangrijk. Voor iedereen, maar vooral voor de leerlingen van de sleien. En het mooie is dat het gebied ook helemaal dicht bij de school ligt. Dus we kunnen eigenlijk al vanuit school een beetje zien wat er allemaal aan de hand is. Misschien kun je je nog herinneren dat we de vatbollen hebben laten zien in het handvaardigheidslokaal. Ja, en nu hangen ze in deze nieuwe boom. Ik sta hier langs Jentel, Isa en Anne. En zij hebben daar zo net deze notenboom geplant. En Isa, hoe belangrijk vind jij de natuur? Ik vind het heel belangrijk, want als er geen natuur was, was de hele wereld kaal, zou ik maar zeggen. Anne, wat vind jij van de natuur? Heel belangrijk, want zonder bomen heb je geen zuurstof. Nou, wij zijn hier nou bij het Insectenhotel. Het Insectenhotel is eigenlijk, in de zomer komen de bijen en wespen. Die maken hier een holletje. Ja, en dan in de winter kunnen ze hier ook overleven. En hier kunnen ze ook eitjes uitbroeden en dan komen er weer nieuwe wespen en bijen eigenlijk zo. Nou, we zijn hier nou bij de kikkerpoel. Zoals je kunt zien, daar hebben we net vlindertjes opgehangen. We doen dit omdat het heel vrolijk is. We staan hier nog steeds bij de kikkerpoel. Ze zijn hier in de boom figuurtjes uit figuren gemaakt in hout. Dit is een salamander en daar een kikker. Dat we hopen dat daar in de kikkerpoel salamanders en kikkers gaan zitten. Nou, we zijn hier bij de vos en de duiven. Je ziet dat de vos verlangt naar de duiven, maar die zitten lekker hoog en droog. En daardoor komt de vos er niet aan. Ik ben Angelique, ik zit in groep 8B en ik vind de natuur belangrijk omdat het zo vrolijk is. Ik ben Julien, ik zit in groep 8. Ik vind de natuur heel belangrijk, want daar leven heel veel dieren en die hebben natuur nodig om te leven. Ik ben Randy, ik zit in groep 8 en ik vind de natuur heel belangrijk, want het natuurgebied voor de dieren wordt steeds kleiner. Ik ben Floor en ik vind de natuur heel belangrijk. Ik zou niet weten wat we zonder natuur zouden moeten doen. Want bomen geven zuurstof en zonder zuurstof zouden we niet kunnen leven. Ik ben Niels en ik zit in groep 8. Ik vind het natuurproject een geweldig plan, want de natuur is heel mooi. Wat vinden jullie ervan? Wauw, wat heb jij een hartstikke leuke show zeg. En wat heb je dat goed gepresenteerd. Hé, maar je zit nu in groep 8. Waar gaat je dadelijk hier naar de middelbare school? Nou, ik ga naar Sint-Ursula aan Heur. En dich? Ik ook naar Sint-Ursula Horen. En wie vind je dat? Ik vind het wel heel cool, ja. Ja, dat geloof ik en dicht dan. Ook wel heel leuk, maar ook wel een beetje spannend. Ja, dat geloof ik. Kump gaat goed. Maar helaas, pindakaas, zien we weer aan het einde van de uitzending gekomen. Jammer, Jippe. Ja, jammer. Maar Ivo, du moest me één ding beloven. Als jij naar die kroning gaat in de kerk, dan moest Maxima even de groeten doen van mij. Beloof ze dat? Ja, dat zal ik doen, Jippe. Oké, dan gaan we nu aftellen. Met z'n allen, goed? Dan gaan we. 1, 2, 3. De kinderkrom is voor dich. Ja, en niet vergeten, doet Maxima en Willem ook de groeten.